Water en elektriciteit vormen een gevaarlijke combinatie. Prio 1 inzet 0431 0451 explosiewoning. Het gebouw is een voormalig leegstaand stadskantoor van 24 verdiepingen dat omgebouwd wordt tot appartementencomplex. Er wonen momenteel al 250 bewoners in het gebouw. Dan geeft hij op een gegeven moment aan dat er gemeld wordt dat er op de 8e etage een explosie plaatsgevonden zou hebben. Alle bewoners worden via het alarmsysteem naar buiten gestuurd. Aangekomen op de 8e verdieping blijkt de gang vol met water te staan. En wonderlijk genoeg komt niet iedereen op het idee om zo snel mogelijk het pand te verlaten. Okay, come out. Downstairs. What's happened? We were just cooking normally as always. Yes. Just fucking start burning everything. Water en elektriciteit vormen een gevaarlijke combinatie. Daarom moeten alle zekeringen in de meterkast worden uitgeschakeld. De gebouwbeheerder kan de sprinklerinstallatie uitzetten. Alleen blijkt die onbereikbaar. De brandweer kan dit ook, maar dan moet duidelijk zijn waar de installatie zich bevindt. Na ruim een half uur is de sprinklerinstallatie nog steeds niet uitgezet. Enorme hoeveelheden water lopen via het appartement naar buiten. Om het water enigszins in te dammen maakt de brandweer gebruik van bouwmaterialen van appartementen die nog opgeleverd moeten worden. Ik zag dat verpakkingsmateriaal liggen op stapels in de kamer. En ik denk, die kan ik mooi gebruiken om de lift eigenlijk zo droog mogelijk te houden. Ik heb met die flexibele platen een dam gemaakt bij de lift, waardoor het water minder snel de lift inliep. Want ja, als het de lift inloopt, dan hebben we een grote probleem voor alle etages naar beneden eigenlijk. De sprinklerinstallatie is dan ook eindelijk uitgezet. Nu wordt goed zichtbaar hoe groot de schade in het appartement is. Uiteindelijk blijkt dat er een pan met vet opgestaan heeft. Die heeft vlam gevat. Die vlammen hebben de sprinklerkop doen smelten op temperatuur. Die is vervolgens gaan blussen in een pan met vet. En vervolgens krijg je een steekvlam waarop dus de tweede sprinklerkop geactiveerd moet zijn. Ja, en dan heb je heel veel water boven. Eigenlijk heeft hij precies gedaan wat hij moet doen. Er breekt brand uit, die sprinkler doet zijn werk, die blaast hem uit. Maar vervolgens zit je met dit. Een klein brandje dat een explosie en grote waterschade tot gevolg heeft. Alle bewoners konden die avond in ieder geval niet naar huis en werden deels opgevangen in een sportcomplex. Na 3 dagen wordt de woontoren weer vrijgegeven.